tot achter. Gewoon sterk uitkomen. Met z'n vieren, knieën naar beneden. Hoofdpoot, voeten, bord. Samen het horen naar die broekrandstop. Samen die beweging in je puls houden. Kan alleen als je de boot goed aflevert. Hou je de botgang. Groot. Kom aan. Je houdt met z'n vieren onder in je lichaam. Heel goed. Kom naar achter, joh. Op je voeten.